vanille-ijs. Bio aardbei. Stracciatella-ijs. Bio citroen. Chocolade-ijs. Bio vanille. Boeren jongens. Bio chocola. Yoghurt-ijs. Bio mokka. Appeltaart-ijs. Crème, Bio yoghurt bosvrucht. Appelijs. kauwgombal, Bio kokos, chocola. Meloenijs. tas. Het is maar wel duidelijk. Je maakt hier ijs. Want jou heeft een achtergrond in. Mijn achtergrond is dat ik vandaan bij een ketchup fabrikant vandaan kom. Als verkoop en marketeer. Logisch. Hartstikke logisch. En hoe kom je dan ineens op het idee... Hé, ik je ijs maatje? Ik heb het idee samen met mijn oud-studievriend Jos... hebben het idee opgevat om een ijsfabriek op te starten. Hij heeft samen met zijn vrouw een winkel in Surhuisterveen. Een delicatessenwinkel. En daar was ijs een onderdeel van de winkel. En toen ik daar binnenkwam, toen dacht ik, hé, maar dat is echt zo prachtig. Eigenlijk wil ik ook wel zo'n winkel. En toen is het idee helemaal van start gegaan. En toen zijn wij een ijs- en chocoladefabriek gaan bouwen. Ja, en die partner, zoals met die vriend van die, waar toch nou dit bedrijf mooi haast. Ja. Die heeft ook een hele logische achtergrond dat het gaat om ijs. Want wat doet hij? Ja, die is bankier. Logisch. Logisch. Ja? Maar even voor de duidelijkheid. Er komt een bankier bij die. Er komt een marketeer bij die. En die zei ze, hey, laten we ijs maken gaan. Wat was het in eerste instantie? Die man ben hartstikke gek. Nee. Ik dacht eigenlijk direct van, dit is prachtig mooi. Nee, net hartstikke gek. Nee, absoluut net. De eerste keer dat je zelf ijs maakt, Ja. mochten ze er een hap van nemen. Ja. Dus dit wordt het. Ja. Ja. Wie het zo goed als Henk Chinees? Nee. Maar geen enkele twijfel. En echt, maar echt lekker ijs maken is gewoon heel erg moeilijk. Ik moet eerlijk bekennen, ik zoek het al wel een beetje van trouwend werden. Van gaat dit wel goed komen? Nee, hoe enthousiast dat Jos en Niels wien, dat had ik heel snel opgepakt en dat vond ik prachtig mooi. Ik denk, ja, dit wil ik ook wel. Dan krijg je even die puntjes eruit, Hollywood, ja? Juist de puntjes zitten? Welke puntjes? Nou, deze puntjes. Nee, die. Corona. Kijk maar even. En dan willen wij als heer willen wij eigenlijk ook nog wel even een primeur, hè? Wees toch stiekem al ontdenken hoe een nieuwe smaak? Wij willen graag wel van de winter met mooie nieuwe smaken komen, maar... En dan willen wij weten welke smaak. Ja, dat wil ik zo ook zeggen, maar nee, dat zitten we nog niet. Nee. Maar het maakt een mooie smaak worden. Ja, dat zoek ik zeggen. Ja. Ja, daar staan ze. Het hadden we eens uit. En dat is de familie. Familie Vermeulen uit Sneek. En ken je die? Ja, ze hebben hier al eerder west en zien je nooit al even west zien, maar vorig jaar had ze hier echt staan. Dus ze wisten waar ze kwamen. Maar dat is alleen weer een jaar dat... Ja, dat ben we eigenlijk net wennen. Ja, daar ben we altijd wel steken wat dapper en zei ik dan niet in april al komen. Maar het is dit hier best alleen, dus nou ja. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, mooi hè? Ja, goeiedag. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Het was niet moeilijk te vinden, Wij hè? staan voor niks. Ik zeg tegen de man vanmorgen, ze moeten echt zoeken om ons te vinden, hè? Maar, Valt nog weer wat mee. ja. Maar Maar het is weer mooi weer. Hier is nog helemaal wit, hè? ja, het is... En de schaduw. van de week was er dus echt sneeuw, hè? Met Pasen. Want toen hadden we eieren neergelegd voor de kleinzoon. Die heeft eieren gezocht, dus in de sneeuw lagen de eieren. Ja, dat was wel mooi. Nou, wat is dat nou voor stoms? Houd maar vast. Anders doet hij het altijd. Ja, zeg er wel meer. Ja. Oh, wacht, ja, nou zit hij. Nou, vorig jaar zijn we hier geweest met de Pinksteren. En het was een hele leuke camping, dus we zijn 3 weken blijven staan. En toen zeiden we, nou, dit jaar we gaan niet zo ver, want
map die is een beetje oproepbaar. Wij gaan dicht in de buurt van Sneek staan. En we gaan altijd de eerste keer met Pasen kamperen. En dat is dus gebeurd en dan zijn we hier terecht gekomen. Ja, ik vind het gewoon heerlijk in die caravan. Je kunt alles meenemen. Je moet het er even in doen en je moet het er weer uithalen. Maar het is gewoon heerlijk. En de vrijheid. En je kunt gaan staan waar je wilt. Vind je het net koud? Nee. Nou, het is natuurlijk wel koud. Maar als het zonnetje even doorkomt, dan gaan we lekker buiten zitten. En dan zitten we in de zon met een dik jek aan. En dan gaat het ook goed. En in de caravan is het natuurlijk koud, maar we hebben de kachel. Hè? Ja. En die brandt lekker. En in de nacht, ja, dan kruipen Dan we doen we dicht alles tegen uit. elkaar aan. Want dan moeten we elkaar verwarmen, want dan is de Moet je niet kachel allemaal uit. vertellen, joh. Nee, maar dat lijkt mij heel koud. S'nachts hebben we Ja. alles uit natuurlijk. Ja, Hè? Want ik ben als dat dood is dat er koolmonoxidevergiftiging krijgt of zoiets. Ja, dat moeten we niet hebben. Nee. Nou, het ijs staat Nee. op de ramen, hè, Ja. als we 's morgens wakker worden. Dus Maar maar het is ook gauw weer weg. het aardige is, wij kennen elkaar zo oud als we zijn. Zo. Hij is 6 weken ouder dan ik. En onze moeders, die kenden elkaar goed. Hoeveel je keer ook hoor nou? Wij kennen elkaar dus 74 jaar. 74 jaar. Als je rekent dus vanaf de geboorte, hè. Ja, En nog hou je het op in zijn liedshokje. ja precies, ja. Kunst, Zeg ik, hè? zonder Kunst. elkaar in de haren te vliegen, hè. Ja, Ja. nou, dus je kunt ook gewoon, je zegt gewoon eerlijk wat er is. Dan is het ook klaar, hè. Dan hoeft het verder niks, geen heibel te hebben. Dan gaat het ook altijd lekker goed samen. Nou, dan gaat het snel, hè. Lekker in het zonnetje. Is er een taakverdeling? Nee. Nou, dat wil zeggen, dit soort dingen dat doet Otto. En ja, wat doe ik eigenlijk? Ik vul aan. Nou, soms Ik ben een kook beetje je lui. even. Op de camping ben ik altijd een beetje lui. Dan lees ik liever. Zo doen we dat. Ja, ga zitten. Ga zitten, dank u. Heerlijk. Maar gisteren zijn we bruin geworden. Heerlijk, ja. Althans ik. Nou, is toch heerlijk, hè? Als God in Frankrijk, hè?